I've been preaching since about 3:30 this morning. Ik ben vanaf 3:30 vanmorgen ben ik al aan het preken. In my bed. In mijn bed. I'm about worn out from preaching. En ik ben zo ongeveer doodmoe van het preken. You missed a great sermon now. Je heeft al een fantastische preek gemist. I haven't been here for 7 weeks. Ik ben hier nu 7 weken. Kan deze iets omhoog? I left you some homework. Ik heb wat huiswerk achtergelaten. How many people did your homework? Hoeveel mensen hebben hun huiswerk gedaan? Uh-oh. The last prayer I prayed was that the Lord would pour out a spirit of revelation to your hearts. Het laatste gebed wat ik bad de vorige keer was dat de Heer een geest van openbaring in uw hart zou uitstorten. Has anyone started to hear more from the Lord? Is er iemand die meer van de Heer is gaan horen sinds die tijd? Okay. Well, that's not fantastic, but we'll change Het it. is niet fantastisch, maar dat gaan we nog wel veranderen. Edward's up there waving both arms, but he didn't like what he heard. Edward staat daar bovenaan, hij wuift met beide handen. Alleen wat hij hoorde, daar was hij niet zo blij mee. Sorry about that. Spijt me. The first time I preached, I wore dress clothes. De eerste keer dat ik sprak, zag ik er keurig netjes uit. And I don't like dress clothes. En daar hou ik niet zo erg van, om er picobello uit te zien. I've worn jeans all my life. I live outside. Ik loop mijn hele leven al in spijkerbroek, want ik leef buiten. I don't feel like I'm telling the truth when I'm dressing up. En ik voel me alsof ik niet de waarheid vertel als ik er netjes uitziet en bijvoorbeeld een jasje aan heb. I feel more honest in jeans. Hij voelt zich eerlijker als hij een spijkerbroek aan heeft. So it's jeans. Maybe we can pray for you and it will change. And sometimes I like to feel the ground, so that's why I'm barefoot. En soms voel ik ook graag de grond, vandaar dat ik op zijn blote voeten sta. So that's all the explanation you get on that. Dat is alle uitleg die ik hierover wil geven. But since I'm going to be preaching 6 times, Maar omdat ik 6 keer tot u ga spreken, I wanted your help for something on the first day. wil ik u hulp vragen voor iets op deze eerste dag. Will you help me? Gaat u me helpen? Okay, well that's a personal problem I have. Het is een persoonlijk probleem wat ik heb. Family problem. Het is een gezinsprobleem. I have 3 sons. Ik heb 3 zonen. And they've all grown up and left home. En ze zijn allemaal opgegroeid en de deur uit. But I have 1 daughter. Maar ik heb 1 dochter. And she's the youngest. En dat is de jongste. And boys are good, but something about girls is just extra special. Jongens zijn goed, maar er is iets wat meisjes hebben wat toch heel bijzonder is. And I was going to name her Angel, but people would think that's a little too... En ik wilde haar Engel noemen, maar mensen vonden dat het een klein beetje overdreven was. So I named her Angelina. Dus ik heb haar Angelina genoemd. So I want to tell you about Angelina. Dus ik wil je vertellen over Angelina. And the reason I want to tell you her story is that at the end of the story, you're going to get to vote on something that's very important in her life. En ik ga je het verhaal vertellen en dat is belangrijk, want aan het eind, als ik het verhaal verteld heb, dan wil ik graag dat je gaat stemmen over iets. And we've had this family problem for over a year now. En dat is dus belangrijk. En dat probleem in ons gezin bestaat al een jaar. And she told me that she would accept your vote. En ze heeft tegen mij gezegd dat wat u deze ochtend ook gaat beslissen, dat zal ze accepteren. So you're going to help me. Dus u gaat hem helpen. See, Angelina is not an ordinary girl. Angelina is geen gewoon meisje. Now I know every parent feels that way. En ik weet dat iedere ouder zo over zijn kinderen denkt. But Angelina is not just beautiful. Angelina is niet alleen maar mooi. She is gorgeous. Ze is fantastisch. Ze is niet gewoon mooi, ze is heel mooi. She's a combination of all the most beautiful women you can imagine. Ze is een combinatie van alle mooie vrouwen die ik maar kan bedenken in één persoon samen. She makes Raquel Welch look bad. Met haar vergeleken ziet Raquel Welch er niet uit. Now you think, well, that's a blessing. En sommigen van u zeggen dat is alleen maar een zegening als je niet op Raquel Welch lijkt. But every day there's a new boy at the door knocking. Maar bij ons staat iedere dag weer een andere jongen voor de deur te kloppen. And you see, we have this rule in the house. En weet je, we hebben deze regel thuis. That if anybody wants to date you, they have to come see me first. En als iemand met haar uit wil, dat is de regel bij ons thuis, dan moeten ze eerst met mij praten. I'm old-fashioned. Ik ben een beetje ouderwets in die dingen. You see? So that eliminated about half the guys right there. Dus de helft van de jongens die kwamen nooit aan haar toe. Nobody wanted to come see. I'm a pastor in the town, you see. Niemand wilde met mij praten, want ik ben de voorganger bij ons in het plaatsje. Dus. And they just wanted to go to bed with her or something.
They just wanted to go to bed with her. Ze wilden gewoon met haar naar bed en niet met de voorganger praten. So they didn't come see me. Dus ze wilden niet eerst met hem praten. So that wiped out half the crowd. Dus de helft van de jongens die geïnteresseerd waren, die kwam nooit opdagen. But we still had 5 or 6 at the door a week. Maar we hebben er toch zo 5 à 6 per week die bij ons voor de deur staan. It got funny after a while. En na een tijdje wordt het een soort van grappig. So my daughter is incredibly submissive. En mijn dochter is enorm onderdanig. If I told her to do something, she'd do it. Als ik er iets zeg om te doen, dan doet ze het absoluut. And but we talk a lot. We don't do commands much in our house. Wij praten dan ook. Het is niet zo dat ik haar bevelen geef. We praten over alle dingen. So this guy came over. I mean, most of them were regular guys, and she wasn't interested. En deze jongen kwam over. En ja, een hele gewone jongen. En ze was niet geïnteresseerd in hem. She's fussy. Fussy? Fussy? Fussy. She's Fussy. picky. Oh, ze is een beetje, ja... She knows what she wants. Ze weet wat ze wil en het is lang niet allemaal goed. Now, my daughter gets up at 6 in the morning and prays and worships for an hour. En mijn dochter die staat 's morgens om 6 uur op en dan begint ze te aanbidden en te bidden. And she spends an hour in the Word before she comes to breakfast. En dan is ze een uur bezig met de Bijbel te bestuderen voordat ze gaat ontbijten. She's out witnessing all the time. Ze is voortdurend aan het getuigen. She teaches 2 Bible classes in the Ze church. geeft onderwijs in 2 Bijbelklassen. And because she wants to. She doesn't have to. En dat doet ze omdat ze dat wil, niet omdat het moet. And she's got a really dynamic relationship with the Lord. En ze heeft een heel dynamische relatie met de Heer. So she's pretty particular about the kind of boy she wants. Ze is nogal pietluttig over wat voor jongen ze wil. So this Christian dentist came over and he wanted to date her. En deze christelijke tandarts die kwam bij ons langs en die wilde graag met haar uit. So she went out to dinner and the movies. En ze ging uit eten en naar een film. I'm home thinking, dentist. En ik zat thuis en ik dacht, tandarts? They make like $200,000 a year. Ja, die verdient $200.000 per jaar. My daughter's going to have a nice house to live in. Dus mijn dochter zal een leuk huis hebben waar ze in kan wonen. Nice neighborhood. Een leuke buurt om te wonen. A couple wonderful kids. Een paar fantastische kinderen. And she came home. En zij kwam thuis. I said, how'd it go, honey? En ik zei, hoe ging het? She said, oh, he's boring. En hij is doodvervelend. Honey, try a little harder. Hey, probeer het een beetje harder. Geef hem een kans. You've got to compromise a little bit. Je kan wel een klein beetje toegeven. She said, no, I don't. Zij zegt, nee, doe ik niet. So there's about another 20 men that came and went. En er kwamen nog een 20 andere jongens langs en die gingen weer weg. And then there was Matthew. En toen kwam Matthew. He was 3rd year in seminary. Hij was 3e jaar in de Bijbelschool. He's going to be a pastor. En hij zou voorganger worden. And he'd come over early and would talk scripture because Matthew and I really liked each other. En hij kwam vroeg langs en dan gingen we praten over de Bijbel. Het klikte echt tussen mij en Matthew. He's going to have a good church, I can tell. En ik weet zeker dat hij een hele goede kerk zal hebben. So I'd be thinking, my wife's married to a pastor. En And ik dacht, een vrouw die getrouwd is met een voorganger. this is good. Dat is goed, hè? And she came home and she said, Papa, I'm not seeing Matthew anymore. En ze kwam thuis en zegt, pa, het is uit met Matthew. I said, what's wrong? En ik zeg, wat is er aan de hand? He knows Hebrew, he knows Greek. Hij spreekt Hebreeuws, Grieks. He's going to have a nice church. Hij zal een hele fijne kerk hebben. Dad, he's not a good kisser. En ze zegt, pa, hij kan niet goed kussen. Kissing! Hij zoent niet You goed. can live without kissing. En ik zeg, zoenen, je kan toch leven zonder te zoenen? Honey, you can't have everything. En meisje, je kan toch niet alles hebben? She said, Dad, I want everything. En ze zegt, pa, ik wil gewoon alles. So this went on for years. Dus dit gaat jaren zo door. I'm thinking my daughter's going to be 50 before she gets En ik married. denk, mijn dochter is 50 voordat ze eindelijk iemand vindt die goed genoeg is. Now, I wasn't in a hurry to get rid of her of anything. Maar niet dat ik er nou zo graag de deur uit wilde hebben. Finally, I said to her, I said, listen, you don't have to tell men they have to come see me anymore. En uiteindelijk zei ik, weet je wat, je hoeft die jongens niet meer te vertellen dat ze eerst bij mij langs moeten komen voordat ze met jou uit mogen. I said, you're so fussy, you're so picky. Ik zei, jij bent zo pietluttig, dat is wel goed. I don't have to worry about you. Ik hoef me daar geen zorgen over te maken. Thanks, Dad. Ze zegt, dank je pa. So she dated a bunch more. Dus ze ging met nog een paar anderen uit. And I don't know if you guys know much about cowboys. About what? Cowboys. Ik weet niet of u veel van cowboys weet. But cowboys have their favorite trick. Wat cowboys het liefste doen, is when a man comes in from the city. is als er iemand uit de stad komt. You know, new boots, new belt, new everything. Met nieuwe laarzen en nieuwe riem, alles nieuw. Pretending to be a cowboy. Die doet alsof hij cowboy is. They go out and catch a wild horse for him. Dan gaan ze erop uit en dan vinden ze een heel wild paard. And they say, you know how to ride horses, son?
En dan zeggen ze tegen hem, weet je hoe je paard moet rijden? Yeah. Ja. Well, there's a horse for you. Nou, ik heb hier een mooi paard voor je. And they give him a wild horse. En dan geven ze hem dat wilde paard. Now the cowboys, they're not saying nothing. En die cowboys die zeggen niks. En dan gaat het voep door de lucht. Of course, he's embarrassed, so he tries to get back on. En dan voelt hij zich natuurlijk een beetje vervelend. Dus dan probeert hij weer op dat paard te klimmen. Break an arm, break a leg. Breekt een arm, breekt een been. Finally, they drag themselves off to the bunkhouse. En uiteindelijk dan slepen ze zichzelf weg om een wonde te likken. And then all the cowboys break up laughing, because it's their biggest sport. En dan beginnen alle cowboys vreselijk te lachen, want dat vinden ze ontzettend leuk. Well, that's how I started to feel about Angelina. En zo begon ik me te voelen over Angelina. Men would come to the door. Mannen kwamen aan de deur. I'm here to pick up Angelina. Ik kom hier Angelina ophalen. I'd say, good luck. En dan zei ik, nou, succes ermee. They said, what do you mean, good luck? En zei zo, hoe bedoel je succes ermee? I said, what's today? En dan zei ik, February 20th. wat is het vandaag? 20 februari. Starting January 1st, Vanaf 1 januari there have been 35 men at this store. zijn er 35 jongens hier langs geweest. They didn't come back. En geen van allen hebben we teruggezien. Good luck. Succes ermee. So this went on for a couple years, and my daughter's like 21 now. En dat is al een aantal jaren aan de gang en mijn dochter is nu 21. $22? 22. Who keeps track? Blijven gewoon doorgaan. So anyway, she comes bursting in the door one day. En op een dag komt ze de deur binnen rennen. Dad, I found him! Pa, ik heb hem gevonden. I'm in love! Ik ben verliefd. I'm like, I almost had a heart attack. Ik had bijna een hartaanval. I said, honey, you can't fall in love in a day. Ik zei, meisje, dat kan toch niet? Je kan toch in 1 dag verliefd worden? I did. Dat is mij ook niet gebeurd. I said, tell me about him. Tell me about him. En ik zei, vertel me over die jongen. Wie is het? Dad. And she gets this look in her eyes. En ze zegt, pa, vader. En zat die blik in haar ogen. This look you can't argue with. Zo'n blik waar je niet mee kan redeneren. It's like she was on drugs. Alsof ze aan de drugs was. Dad, he is everything Pa, hij is alles. I ever imagined. Wat ik ooit van gedroomd heb. He's tall, Hij is lang, strong, sterk. wise, Hij is wijs. wise, Wijs. wise. Wijs. He's just everything I wanted. Hij is alles wat ik wil. I said, well, fantastic. Ik zei, fantastisch. So anyway, in and out. I barely saw her anymore. En ik zag haar bijna niet meer, want ze was voortdurend de deur uit. She's always out with Chuck. Ze is altijd weg met Chuck. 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 So I went up to my study. Dus ik ging mijn studeerkamer. I said, Lord, thank you. En zei, Heer, dank u wel. Thank you. Thank you. Finally. I mean, I thought she was going to live with us until she's 40 or something. Eindelijk. Ik dacht dat ze tot bij ons zou blijven tot ze 40 was. So, it started out okay. Dus het begon heel goed. So, about a week later, Maar een week later she comes struggling up the front stairs of the house. komt ze met moeite de trap op van het huis. De trap voor de deur. And she comes in and her pants are shredded. En ze komt in en haar broek is kapot gescheurd. Her shirt shredded. Haar shirt is gescheurd. Hundreds of scratches. Allemaal krassen. Blood running everywhere. Bloed overal. I said, honey, what happened? Ik zei, meisje, wat is er aan de hand? Nothing, Dad. Niks, pa. Nothing. Niks. So she went in the shower. Dus ze ging een douche, onder de douche. Came out, Dad, can we go to the hospital? En ze kwam naar buiten en zegt, pa, kunnen we even naar het ziekenhuis? I need some stitches. Ik heb wat hechtingen nodig. Oh, okay, honey. Oké. So we got some stitches. Dus we gingen hechtingen krijgen. And I'm walking up and down the hall in the hospital Liep thinking, daar in het ziekenhuis door die gang heen en weer te lopen. what are they doing on these dates? En dan dacht ik, wat doen ze nou als ze uitgaan? She seems happy. Ze leek er heel tevreden over te zijn verder. Anyway, I started to get concerned. Dus ik begon me zorgen te maken. Never met the guy. Ik had die jongen nog nooit ontmoet. And so I said, honey, where is he from? En ik zei, waar is die jongen vandaan eigenlijk? Now, this is about komt hij vandaan? 4 months into it. En toen hadden ze wel zo'n 4 maanden verkering. I don't know, Dad. En ze zegt, ik weet niet, pa. You don't know where he's from? Ik zei, weet je niet waar die woont?
Nee. But you can ask him if you want. Maar je kan toch aan hem vragen, als je het wil. I made a note. I'll ask him. En dus ik schreef op, ik zal Chuck vragen waar hij vandaan komt. Tell me about his parents. Vertel me eens iets over zijn ouders, zei ik tegen haar. Don't know, Daddy never talks about him. Weet ik niet, pa, hij praat nooit over zijn ouders. You ask him. Vraag jij maar aan hem. I made a little note. Dus ik schreef weer op. What's he do for work? Wat doet hij voor zijn werk? Don't know, Dad, but he always has lots of money. Weet ik niet, pa, maar hij heeft altijd geld genoeg. He's a strange guy. Dat is een rare, vreemde jongen. I said, can I meet him? Ik zei, kan ik hem een keertje ontmoeten? Yeah, he wants to meet you. Ja, hij wil u graag ontmoeten. But Dad, Maar pa, and she gets this look. en dan kreeg ze die blik weer in haar ogen. Dad, he's just the most honest man I ever met. Hij is de eerlijkste man die ik ooit ontmoet heb. And you wouldn't believe how he loves people. En je kan niet geloven hoeveel die van mensen houdt. Well, that's all good, honey. Nou, dat is een goede zaak. So, when's he coming by? Dus wanneer komt hij? Oh, he'll come tomorrow. Nou, morgen komt hij. I have to stop and breathe a minute. I gotta stop and breathe a minute. Ik moet even stoppen, even diep ademhalen. Actually, can I have a chair? Kan ik een stoel? Hij wil graag een stoel. Oh, nee, gewoon daar. Yeah. Rough year last year. Beetje een moeilijk jaar geweest afgelopen jaar. So, anyway, the next day I'm sitting on the In ieder geval, couch. volgende dag zit ik op een bank. And I hear this deafening roar. En ik hoor een ongelooflijk lawaai. And the windows started rattling in the house. En de ramen van het huis die begonnen te ratelen, te trillen. And this Harley Davidson motorcycle pulled Er up. komt zo'n Harley Davidson motorfiets. Komt eraan. And I had one prayer in my heart. En ik had maar één gebed in mijn hart. Lord, no. Nee toch, Heer. So I went to the door. Dus ik ging naar de deur. I hear the clunk, clunk, clunk coming up the stairs. En ik hoor klonk, klonk, klonk de trap opkomen. And we got a window on our door, you know. We hebben zo'n raam in onze deur. And I'm looking out the window. I can't see anything. En ik kijk door het raam, maar ik kan niet veel zien. Except a belt buckle about this high. Het enige wat ik zag, dat was ja, hoe noem je zo'n ding? Zo'n gesp op een riem. Zo groot. Can't see his head and shoulders. Ik kan zijn hoofd en zijn schouders niet zien. I go, Lord, no. En ik dacht, Heer, nee toch, hè? And I opened the door and this guy ducked his head and he came in. En ik doe de deur open en deze jongen die bukt om binnen te komen. En die komt naar binnen. And here was Chuck. En daar stond Chuck. 7 feet. 7 feet, dat is 2,30 meter zo'n beetje. 20. 300 and something pounds. Nou, het is 3,30 voor een voet, dus reken maar uit hoeveel het is. Zoveel. He had arm muscles as big as my legs. Hij had spieren in zijn armen zo dik als mijn benen zijn. He had scars all over him. Had overal littekens, Long hair. heel lang haar. He's got to be 50. En hij moet op zijn minst 50 zijn. And he's got this huge hunting knife that's almost as long as his thigh. En hij had een mes hier aan de zijkant hangen, net zo lang als een dij. I'm going, Lord, no. En ik dacht, oh Heer, nee toch, hè. My whole prayer life got shortened into 2 words. Mijn hele gebedsleven werd verkort tot 2 woorden. Lord, no. Nee toch, Heer, help. Oh, help me, Heer. So I smiled. Dus ik glimlachte. Said, Chuck, have a seat. En zei, Chuck, ga zitten.
And I thought about my list of questions. En ik dacht aan die lijst met vragen die ik had. What do you do for money, Chuck? Hoe verdien je je geld? Wat doe je voor werk? I'm not going to ask him. En ik dacht, nee, ik ga hem die vragen niet stellen. I'll let him ask the questions. Laat hem maar aan mij vragen stellen. Laat hij maar mij vragen stellen. This was not good. Dit was niet goed. This wasn't even close to good. Het was niet zelfs in de buurt van goed. But they've been seeing each other for 3 months. Maar ze hadden al 3 maanden verkering. So Chuck and I talked, sort of. En ik zei, Chuck, kunnen we een beetje praten? And my daughter came off and went roaring off on the motorcycle with him. En mijn... with him? Yeah, she went off roaring on the motorcycle with him. En zijn dochter die kwam en zat ze achter op die motor en met een enorm lawaai gingen ze er vandoor. I live in a nice neighborhood. En ik woon in een hele fijne buurt. At least it was before I moved in. Tenminste, dat was het voordat ik er kwam. So she comes back that night and I'm praying all afternoon. En ze komt 's avonds terug en ik was de hele middag aan het bidden geweest. My one prayer. Mijn ene gebed. Lord, no. Nee toch, Heer? Why not the dentist, Lord? Waarom niet die tandarts, Heer? So she comes home. Dus zij komt thuis. I says, honey. En ik zeg, meisje. Chuck's different. Chuck is anders dan de anderen. Isn't he, Dad? En ze zegt, ja, vader. Isn't he? Hij is heel anders, hè? Honey, no. En ik zeg, nee, meisje toch. But Dad, you don't understand. Zeg maar, pa, je snapt er niks van. He leads 40 people a week to Christ. Iedere week leidt hij 40 mensen tot de Heer. That's wonderful, honey. En ik zeg, dat is fantastisch, meisje, echt waar. That's wonderful. Dat is heerlijk. And he probably heals 80 people a week. En waarschijnlijk geneest hij er nog 80 ook iedere week. Wonderful, honey. Dat is echt heel geweldig. In fact, Dad, I've never seen him pray for anybody that didn't get healed in 5 minutes. Weet je, pa, ik heb hem nog nooit zien bidden voor iemand die niet genast daarna. That's wonderful, honey. Ja, dat is heel bijzonder, meisje. But honey, Maar not Chuck. Chuck, hè? Please. Niet Chuck, hè? Alsjeblieft. What's wrong with the dentist? Wat is er nou mis met die tandarts? He was boring, Dad. En ze zegt, hij was zo vervelend, zo saai. So, it got worse. Maar het werd erger. Now Chuck's got this black leather jacket. Chuck had dat zwarte leren jack. Black leather pants. En zwarte leren broek had hij aan. This knife. En dat mes. Zo. So, the next day I come home from the office. Dus de volgende dag kom ik thuis uit kantoor. There's a delivery truck there. En er staat een truck voor de deur. And these men are struggling with these cases. En mannen zijn daar aan het worstelen met zware kisten. I said, listen, I didn't order anything. En ik zei, moet je je voor, ik heb niks besteld, hè? He looked at the tag. Angelina Roy live here? En hij keek op zijn briefje. Hij zegt, woont Angelina Roy hier? I said, yeah, what have you got? Ik zei, ja, wat heb je? Weights. Gewichten. Weights. Gewichten. Says Angelina Roy, where do you want them? Angelina Roy, waar wil je die gewichten hebben? Put them in her bedroom. Ik zei, nou ja, zet hem maar in de slaapkamer. So I'm in bed watching TV that night, right? Dus ik lig in bed en ik zit naar de televisie te kijken. Bang! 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 So I go upstairs. Dus ik ga naar boven. Klop op de deur. Come in, Dad. Kom binnen, pa. Now Angelina is so sweet you won't believe it. En Angelina is zo'n lief meisje, je zou het niet geloven. But here she is, drenched in sweat. Maar hier is ze helemaal doorweekt van het zweet. Oh, lifting these weights. En is bezig die gewichten te heffen. I sent her to ballet class for 8 years. En ik heb haar 8 jaar lang naar ballet gestuurd. Ze beweegt als een danser. And now she's lifting weights. En nou is ze gewicht aan het heffen. I said, honey, what are you doing? En ik zeg, meisje, wat ben je nou toch aan het doen? Here's that look again. En dan krijg ik die blik, die zie ik weer in de ogen. Oh, Dad. Pa, Chuck wants me to get strong. Chuck wil dat ik sterk word. Okay, honey. So every night it's bang, bang. Ik zeg, oké, dus iedere avond is het bang, bang.
She started to get muscles. En toen begon ze spieren te krijgen. She got stronger than me. Ze werd veel sterker dan ik. I said, honey, I'm old-fashioned. En ik zei, weet je, ik ben een beetje ouderwets. Men are supposed to be strong. Women are supposed to be kind of soft and squishy. Mannen moeten sterk zijn en vrouwen moeten zacht en squishy, ja, zacht zijn. But Dad, Chuck wants. Oh, knuffelbaar, zegt mijn vrouw. Chuck wants. Maar het is steeds maar Chuck wil. Chuck wil. That was the only word Chuck in the house anymore. Uiteindelijk was het enige wat bij ons thuis nog gezegd werd, was Chuck wil. Chuck. In my prayer. En mijn gebed No, Lord. was nee, Heer. It's only 3 words in the house for half a year. Er zijn maar een heel half jaar lang zijn er maar 3 woorden bij ons thuis gesproken. Chuck. Chuck. Oh, Chuck. Chuck. And no, Lord. En nee, Heer. It got worse. Het werd nog erger. I was up in a room one day and I opened a little box. Ik was boven in de kamer op een keer en ik doe een doosje open. It's full of black hair. En er zit zwart haar in. I'm thinking, well, it's Chuck's hair. En ik dacht, oh, dat is haar van Chuck. No, it's too thick. Nee, dat kan niet, dat is veel te dik. Dinner time came. En het werd tijd om te gaan eten. I said, honey, what's all the hair in the box? En ik zeg tegen mijn dochter, wat is dat haar in dat doosje? She says, Dad, that's bear hair. En ze zegt, dat is berenhaar, pa. What are you doing with bear hair, honey? Ik zeg, wat doe je met berenhaar? Oh, Dad, that's what we do on Saturdays is we hunt bears. Ze zegt, oh, dat is zaterdags, dan gaan we beren jagen. I said, honey, you hunt bears? En ik zeg, ben jij beren aan het jagen? Well, no, honey, we don't kill them because Chuck actually loves animals. Nee, pa, we maken ze niet dood, want Chuck houdt heel veel van dieren. You hunt bears, but you don't kill them. Dus je jaagt op beren, maar je doodt ze niet? No, Dad. Nee, pa. Chuck. Chuck. He has his own way. Hij heeft zijn eigen manier om dat te doen. I said, what is his way? En ik zeg, wat voor manier dan? Well, he takes off into the woods on his motorcycle. Hij gaat met zijn motorfiets de bossen in. I'm on the back. En ik zit achterop. And we ride through the woods at about 50 miles an hour. En dan rijden we door het bos heen, zo 80 km per uur. I said, honey, you can't ride through the woods at 50 miles an hour. En ik zeg, maar dat kan toch niet? Je kan toch niet met 80 km per uur door een bos rijden? Chuck can. Maar Chuck kan het wel, pa. I know, Chuck can do anything. En ik weet het, Chuck kan alles. So, Dad, we'd ride until we find a bear. En dan rijden we door dat bos totdat we een beer tegenkomen. And we chase him for about a mile. En dan gaan we een paar kilometer rijden achter die beer aan. But then Chuck jumps off and he chases the bear. En dan springt Chuck van de motorfiets af en dan gaat hij achter die beer aan. Honey, bears chase people. En ik zeg, maar beren zitten achter mensen aan. Oh no, Dad, Chuck chases bears. Nee hoor, pa. Nee. Chuck zit achter de beer aan. Dad, Pa, you should see him run. je moest eens zien hoe hij rent. I saw him run for 3 hours once. Ik heb hem al eens een keer 3 uur achter elkaar zien rennen. And the bear went down in a ravine and came up. En die beer die rende een ravijn in, die kwam er weer uit. And Chuck jumped the whole thing. En Chuck die sprong zo over dat ravijn heen. Dad, do you know what a squat is? Pa, weet je wat een squat? Hij zegt, dat is fantastisch, meisje. Oh, Dad, he's got the most magnificent legs. The most magnificent. Magnificent legs. Oh, hij heeft de meest fantastische benen. Wonderful, honey. Geweldig, meisje. So, Dad, when the bear gets tired, Chuck jumps on top of him. En weet je, pa, als die beer moe wordt, dan springt Chuck bovenop hem. I was afraid of that. En daar was ik eigenlijk al bang voor. And he chokes the bear. En dan houdt hij die beer, die stikt hij min of meer zo. And then he takes out his knife. En dan pakt hij zijn mes. And he cuts some hair off. En dan snijdt hij er wat haren vanaf. And he brings it to me as a En dan present. geeft hij mij die haren als de prijs, hè, de beloning, de beker. And he lets the bear go. En dan laat hij die beer gaan. Wonderful, honey. Heerlijk, meisje. It gets worse.
Maar het wordt nog erger. So I'm sitting on my couch. Dus ik zit daar op mijn bank. I hear a motorcycle pull up. En ik hoor een motorfiets die optrekt. And not loud. Niet zo hard. I figure, Chuck's become a little more En ik concerned. dacht, oh, Chuck is een klein beetje is die rekening gehouden met de buurt. I looked out the window and it's Angelina En ik kijk naar buiten, maar het is Angelina. on her own Op motorcycle. haar eigen motorfiets. Black leather pants, Zwarte leren broek aan. black jacket, Zwarte leren jack aan. big boots. Grote laarzen. She came up the stairs. En ze loopt de trap op. Clump, clump, clump. Klonk, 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 klonk. And she came in. En ze komt binnen. She has a little knife on her side. En ze heeft een klein mesje hier aan de zijkant hangen. I said, honey, Ik zeg, meisje toch. you're turning into a little Chuck. Je verandert in een klein Chuckje. She said, isn't it wonderful? Ze zegt, Dad? is het niet fantastisch, pa? You can't argue with those eyes. En met die ogen, daar kan je echt niet mee But I go in redeneren. my study and get on my knees Dus ik ga mijn studeerkamer in en ik ga op mijn knieën. and pray the only prayer I had. En ik bid het enige gebed wat ik nog heb. Lord, no. Nee. And the Lord wasn't listening. Maar de Heer luisterde niet. It got worse. En het werd nog erger. She started to have Bible studies in the house. Ze begon bijbelstudies bij ons thuis te houden. Oh, I don't mind. Maar dat vind ik niet erg hoor. But they were all drug addicts and prostitutes. Maar het waren allemaal drugverslaafden en prostituees. Now it got worse. Maar het werd nog erger. Chuck's friends came. De vrienden van Chuck kwamen ook. And they all ride Harleys. En ze hebben allemaal een Harley. Now Chuck was sweet enough at the end of the night to roll down the hill with his bike and start it at the bottom. En Chuck was aardig genoeg om, als hij s'avonds naar huis ging, dan liet hij zijn motor gewoon de heuvel afrollen. En dan pas als hij naar beneden was, dan startte hij. But these Bible studies would end at 2 in the morning and his friends were not so kind. En die bijbelstudies die gingen door tot 2 uur 's nachts. En die vrienden van hem die waren niet zo, die hadden niet zoveel, hoe zeg je dat? Die waren niet zo voorzichtig, die startten die motoren gewoon. Have you ever heard 10 Harleys on a quiet night? Hebben jullie wel eens 10 Harleys gehoord op een rustige nacht? I was trying to build a good testimony in the neighborhood. En ik was bezig om bij ons in de buurt een goed getuigenis te verspreiden. Forget it. Vergeet het maar. One of the drug addicts took my stereo. Een van de drugsverslaafden ging er met mijn stereo-installatie vandoor. Another one took her mother's silver. En haar moeder wat? Silver. Zilver. Oh, de andere ging met het zilver van haar moeder er vandoor. We hid the china. We got plastic plates. We hebben al het porselein hebben we verborgen en we gingen van plastic bordjes eten. I said, honey, Ik zei, meisje toch, can't you meet somewhere else? kan je niet ergens anders samenkomen? But Dad, Maar pa, they're getting saved. ze worden gered. There's that look again. En dan is weer die blik. It got worse. Het werd nog erger. My daughter started jogging. Mijn dochter ging joggen. Now that's not bad. Dat is op zichzelf niet slecht. I jog, Dat doe ik ook. you know, around the block a few times. Ik ren een paar keer bij ons het blok om. But that's not my daughter's idea. Maar dat was niet het idee wat mijn dochter van joggen heeft. We have a mountain about 3 hours away. Al een uur of 3 bij ons vandaan is een berg. She runs to the top and comes back En ze rent daar de berg op en dan komt ze weer terug. with her knife. Met haar mes. I say, honey, what's the knife for? En ze zegt, waar heb je dat mes voor eigenlijk? Dad, you just never know. En dan zegt ze, pa, je weet maar nooit. You never know what. Je weet nooit wat. You just never know, Dad. Je weet het gewoon niet, pa. So she's running 6 hours at a time, Dus ze rent 6 uur achter elkaar. lifting weights. Ze is bezig gewicht te heffen. I said, honey, what's the running for? En ik zeg, waar is dat rennen voor? Here's the look. En dan krijg ik die blik weer. Dad, Pa, Chuck said if I got in really good shape, Chuck zei, als ik echt in goede vorm ben, he'd let me get the next bear. dan mag ik de volgende beer pakken. Isn't that great, Dad? Is dat niet fantastisch, pa? Oh, no. Nee toch, hè? It gets worse. Maar het wordt nog erger. But 3 weeks later, my daughter got her bear. 3 weken later had mijn dochter die beer te pakken.
She was quite proud of herself. En ze was heel trots op zichzelf. Only broke one leg. Brak maar 1 been. She didn't seem to mind. Maar het maakte haar niet uit. And she said to me, Dad, Ze zei tegen mij, pa, Chuck's given up bear hunting. Chuck houdt ermee op met het berenjagen. So I slipped out of the room and went up to my office. Dus ik ging de kamer uit, ik ging naar mijn kantoor. And my sadness turned to dancing. En mijn verdriet veranderde in dansen. Yes! Ja! Came back down to supper. Ik kwam weer terug voor het eten. And she said, Dad, we're going to Kenya. En ze zegt, pa, we gaan naar Kenia. Why? Waarom? Lions and rhinos, Dad. Leeuwen en die neushoorns. Chuck says bears are boring. Want Chuck zegt, beren zijn zo saai. I said, Chuck's going? Ik zeg, gaat Chuck? No, Dad, we're going. Nee, pa, wij gaan. That's after we go bungee jumping. En dat is nadat we gaan eerst bungee springen. En dan gaan we naar Kenia. It gets worse. Maar het wordt nog erger. So they went to Kenya. Ze gingen naar Kenia. She got another broken leg. Ze kreeg nog een gebroken been. She didn't care. Maar het maakte er helemaal niks uit. Dad, you should have seen it. Pa, je zou er eens bij moeten zijn geweest. This rhino knocked me right over, Dad. Die neushoorn die rende dwars over me heen. Trampled me, Dad. Het trapte over me. But you should have seen Chuck, Dad. Maar je had Chuck moeten zien, pa. He reached around under his head and grabbed his horns. Hij ging zo onder zijn nek door, pakte die hoornbeet. And just twisted him to the ground. En duwde hem zo naar de grond. You should have seen him. Je had Dad. het moeten zien, pa. And I just got a broken leg. It's nothing. En ik heb alleen een gebroken been, dus het stelt niks voor. This is my ballerina. Dit is mijn ballerina. This is my angel. Dat is mijn engeltje. It gets worse. Maar het wordt nog erger. You're gonna have to help me with this, folks. U zal me hiermee moeten helpen, mensen. They've been going out for a year. Het is nu een jaar aan de gang, de verkering. And one night she said, Chuck's coming tomorrow. He's got a question to ask you. En op een gegeven moment zegt ze, pa, Chuck komt morgen. Maar hij heeft een vraag die hij u wil stellen. I went up to my prayer room En ik ging naar mijn gebedskamer. and prayed my famous prayer. En ik bad mijn beroemde gebed. Lord, no. Heer, nee toch, hè. So Chuck came the next day. Dus Chuck die kwam de volgende dag. But I had to sit down and talk with Angelina. Maar ik ging praten met Angelina. I said, listen, baby. Ik zei, moet je eens horen, meisje. He's 50. Hij is 50. I don't know anything about him. En ik weet helemaal niks van hem. Well, Dad, I'll tell you everything I know. En pa, ik zal je alles vertellen wat ik van hem weet. Well, how come he's not married? Hoe kan het dat hij niet getrouwd is? Oh, he was married, Dad. Hij is wel getrouwd geweest, hè, pa. But his wife died and En zijn vrouw is gestorven. he hasn't dated since. En sinds die tijd is hij met niemand meer uit geweest. Well, how come he hasn't dated? How come he hasn't dated? Hoe komt dat hij nooit met iemand uit geweest is? Oh, he's been in prison, Dad. Het komt dat hij in de gevangenis is geweest, pa. I hesitate to ask, but why was he in prison? Ik aarzelde even of ik het zou vragen, maar ik zei, waarom heeft hij in de gevangenis gezeten? Oh, well, Daddy actually killed his first wife. Wel, weet je, pa, hij heeft zijn eerste vrouw vermoord. I said, did you know this in the beginning? En ik zei, wist je dat? Helemaal aan het begin? She said, oh, yeah. Ja hoor, ja. He told me on our Hij heeft first het, date. op de eerste keer dat we uitgingen, heeft hij me dat meteen verteld. But Dad, he didn't just kill her. Maar pa heeft haar niet alleen gedood. He came home and found her with another man. Hij kwam thuis, vond hem een andere man. And he killed her and chopped her into over 200 pieces. Hij heeft haar gedood en in 200 stukjes gesneden. And mailed a piece of her to almost every country in the world. En hij heeft een stukje van haar naar bijna
ieder land over de wereld gestuurd. And they gave him 20 years in prison for it. En ze hebben hem er 20 jaar gevangenis voor gegeven. So he spent the time studying law and lifting weights. En dus hij was in de gevangenis en ondertussen studeerde hij rechten en was hij bezig met gewichtheffen. Honey, let me talk to you about the dentist. Meisje, kunnen we nog eens een keer over die tandarts praten? It's not too late, dear. Het is nog niet te laat. Oh, but Dad. Maar pa, You can't argue with those eyes. met die ogen, daar kan je niet mee redeneren. So I'm not looking forward to tomorrow, but tomorrow came. Ik zag er niet naar uit, naar die dag die daar ging komen, maar die dag die kwam toch. Up he roared on his bicycle. Ik hoorde het motor. brullen van zijn motorfiets komen. Clump, clump, clump. Wrong, wrong, wrong. Hello, Mr. Roy. Hallo, meneer Roy. Hello, Chuck. Hi, Chuck. I'm here to ask you a question, Mr. Roy. Ik ben hier om u een vraag te stellen, meneer Roy. What is it, Chuck? Wat is het, Chuck? Well, Wel, he got up off the couch hij stond op van de bank. and he picked me up with one hand. En hij tilde mij op met één hand. I'm up on my toes. En ik sta zo op mijn tenen. He said, I want your permission to marry your daughter. Ik vraag uw toestemming om uw dochter te trouwen. I'm on my toes. Ik sta er op mijn tenen. I'm thinking, I'm not going to say no. En ik denk, ik ga geen nee zeggen. I can't say yes. En ik kan geen ja zeggen. What am I going to say? Wat moet ik zeggen? And he pulled out his knife En hij pakte zijn mes. and he put it up to my throat. En hij zette tegen mijn keel aan. And he said, Mr. Roy, Hij zei, meneer Roy, he said, I love your daughter. ik hou van uw dochter. But if she ever looks at another man, Maar als ze ooit naar een andere man kijkt, I'm going to kill her dan dood ik haar. and leave her body on your porch. En dan laat ik haar lichaam hier voor de deur liggen. And when you look in his eyes, En als je in zijn ogen kijkt, you have no doubt that he means what he had says. je geen twijfel dat hij echt meende wat hij zei. I said, Chuck, I'm going to have to pray about it. Hij zei, Chuck, ik moet erover bidden. How long do you need, Mr. Roy? Hoe lang heeft u nodig, meneer Roy? Can I have a month? Kan ik een maand hebben? Yes, sir. Ja hoor, dat is goed. And he put me down. En hij zette me weer neer. And he left. En hij ging weg. Angelina! Angelina! Yes, Papa. Ja, pa? I said, baby. Ik zei, meisje. I said, Chuck was just here. Chuck was hier net. I know, Papa. Dat weet ik, pa. What did you tell him? Wat heb je tegen hem gezegd? I told him I'd have to pray about it for a month. Ik heb tegen hem gezegd dat ik er een maand over wil bidden. Honey, Weet je, meisje? he told me he's going to kill you Hij heeft tegen me gezegd dat hij jou zal vermoorden. and leave your body on the porch En jouw lichaam hier voor de deur zal laten liggen. if you ever looked at another man. Als je ooit naar een andere man zal kijken. Oh, I know, Dad. Oh, dat weet ik, pa. He told me on the first date. Dat heeft iemand het eerste afspraakje al gezegd. Honey, are you listening to him? Meisje, luister je naar wat hij zegt? Oh, yeah, Dad. Oh ja, pa. I listen to everything Chuck says. Ik luister naar alles wat Chuck zegt. Honey, you remember the dentist? Meisje, weet je die tandarts nog? You could have a nice life, honey. Je kan een heel fijn leven met hem hebben. I don't want a nice life, Daddy. En ik wil geen fijn leven, vader. I want Chuck. Ik wil Chuck. She said, Daddy, you don't know Chuck. Hij zegt, pa, weet je kent Chuck helemaal niet. He never lies. Hij liegt nooit. I said, honey, he's 7 feet tall. He doesn't have to lie. Hij zegt, meisje, hij is meer dan 2 meter groot. Hij hoeft niet te liegen. This is not character. He's not afraid of anyone. Het is geen karakter. Hij is gewoon nergens bang voor. And she said, Dad, he's given up on rhinos and lions. En hij zei, pa, hij is opgehouden met neushoorns en leeuwen. I said, really? En ik zeg, oh, echt waar?
She said, yeah, it is. Ja. I said, just wait a minute. And I went up in my study. En ik zeg, wacht even. En ik ging naar mijn studeerkamer. Thank you, Lord. En ik zei, dank u Heer. Thank you, Lord. Dank u Heer. I was so grateful. En ik wilde verder bidden. I came back downstairs. Ik ging naar beneden. She said, Dad, Ze zei, pa, lions and rhinos are boring. neushoorns en leeuwen zijn saai. I said, just tell me what's next. En ik zei, vertel me dan maar wat er nu nog gaat komen. Dad, Chuck wants to go where the gospel isn't wanted. Chuck wil gaan waar het evangelie niet gewenst is. He wants to go to Iraq and Iran, Hij wil naar Irak en Iran, Saudi Arabia, Saudi-Arabië, Kuwait, Kuwait, Bahrain. Bahrein. I said, honey, you... Oh, wait a minute. He does? Dacht even, is dat wat hij wil? When's he going? Wanneer gaat hij? Next week. Volgende week? Honey, Oh, we'll have to pray for Chuck. Just wait here. we moeten even voor Chuck bidden. And I'm Okay. sorry, I'm just a man, but I went back to my room. En ik ging naar mijn kamer. I think there's no way he's going to get out of there alive. En ik dacht, hij komt daar nooit levend vandaan. He'll die a martyr. Somebody write a good book about it. Ja, laten we de martelaar worden. Kan iemand een goed boek over hem schrijven? She'll marry the dentist. Dan trouwt ze met die tandarts. The story ends happy. En dan hebben we een happy end aan het verhaal. Lord, thank you. Dank u Heer. There's no way you're going through 5 Arab countries Het is preaching the gospel onmogelijk dat je door 5 Arabische landen gaat het evangelie prediken. and living. En er levend weer uitkomt. But I had to look sorrowful. Maar ik kon natuurlijk niet blij zijn. Ik moest heel bedroefd kijken. I came downstairs. I En ik said, ging de trap af en ik zei... baby, that's serious work. Ik zei, meisje, dat is wel een ernstige zaak hoor. She said, I know, Dad, we're leaving tomorrow. En ze zegt, dat weet ik pa, we gaan morgen weg. Baby, don't tell me you're going. Meisje, zeg me toch niet dat jij ook gaat? Dad, rhinos are boring. Maar weet u pa, neushoorns zijn saai. I said, honey, I never tell you no, En ik zei, ik zeg nooit nee tegen jou. but I'm going to Holland. Maar ik ga naar Nederland. Do one thing for me. Doe 1 ding voor me. In the multitude of counselors, In de veelheid van de raadgevers, there's wisdom. daar is wijsheid. I said, these are godly people in this Dit church. zijn mensen die in God geloven. I said, can I ask them to vote on Chuck? Mag ik hun vragen om te stemmen over Chuck? I know you think I'm old-fashioned, baby. En je denkt misschien dat ik een beetje ouderwets ben. But if the majority say no, Chuck, Maar als de meerderheid zegt nee Chuck, would you submit to that? zou je je daaraan onderwerpen? She said, Dad, I would. En ze zei, ja pa, dat zou ik doen. This is my daughter. She's a sweetheart. Dat is mijn dochter, het is een sweetheart, een lieve meid. She said, but you have to make a fair presentation of him. Maar je moet het dan wel eerlijk vertellen, zei ze. And she's going to get this video. En ze krijgt deze video. And she knows everything I said. En dan weet ze alles wat ik gezegd heb. So now you get to help me. Dus nou krijgt u de kans om mij te helpen. And then I can get on to my preaching. En dan kan ik doorgaan met mijn prediking. Beginnen met mijn prediking. We got Chuck, yes. Wij hebben Chuck, yes. Dus We got- ja voor Chuck. We got Chuck, no. En we hebben nee voor Chuck. Chuck, no. I don't want to influence you. En ik wil u op geen enkele manier beïnvloeden. But I've only got one daughter. Maar ik heb maar 1 dochter. Now, would somebody in each front row, you sir in the white, just stand up and turn around here? Als nou, Just stand up, als turn around. jij even wil gaan staan. Eric, omdraaien. you turn around En and hier ook face the iemand people. even gaan staan. And one of you just stand up. Als er ook iemand even wil gaan We're staan. going to take a vote. We got to count hands, okay? We gaan stemmen, moeten we even de handen tellen. Nee, de rest kan blijven zitten. Eentje vooraan. You're going to save me a whole lot of trouble. U gaat me heel wat moeite besparen. I can't sleep at night, Want ik slaap 's nachts niet meer. wondering what's happening with my daughter. Maar ik zit te denken, wat is er met mijn dochter aan de hand? So how many people Dus hoeveel mensen will say, Chuck, no? zeggen nee, Chuck? Let's count the hands. Laten we de handen tellen. Wie zegt een nee Hold your tegen hand, Chuck? keep your hands up. Hou je We're handen gonna get a count. omhoog. Hou ze omhoog. En Run the camera. laat maar even kijken op de camera. Angelina, are you looking? Angelina, kijk je, zie je dit? Okay. Keep them up until we get a count.
Mensen, hou je hand omhoog totdat we geteld hebben. You can put both hands up if you want. Je mag 2 handen omhoog doen als je dat wil. Let me sleep at night, Lord. Laat me 's nachts slapen, Heer. The dentist, Lord. De tandarts, Heer. We get a pretty good count there? Hebben we het een beetje beet, de telling? Is het gelukt? Why don't you get together with these two guys and tally up there and give me one number, all right? Can you do that? We gaan even de getallen bij elkaar. Als je ook even bij elkaar optellen, dan krijgen we het getal. $60. All right. 60. Goodbye, Chuck. Daar ga je, Chuck. I hope Chuck don't see the video. Ik hoop dat Chuck de video niet te zien krijgt. All right. Oké. All right. How many are for Chuck? En hoeveel zijn er voor Chuck? Chuck is ruining my life. Chuck die is bezig mijn leven te ruïneren. Chuck is ruining my neighborhood. Chuck maakt mijn hele buurt waar ik woon kapot. I've lost my silver. Ik ben al mijn zilver kwijt. Are you out of your minds? Bent u hartstikke gek? Turn the cameras off. Zet de camera uit. Angelina. Angelina. Sorry, baby. Spijt me, meid. No Chuck. No Chuck. Geen Chuck. Are you guys crazy? Bent u nou echt gek hier? Will one person come up here and explain yourself? Is er iemand die even naar voren wil komen en uitleggen waarom die voor Chuck is? I have a life to live. Want ik heb nog een leven om te leven. In peace, I'm retiring soon. En ik wil met pensioen gaan binnenkort. Come on. Is er iemand die even uit wil leggen waarom? Don't tell me you're Harley freaks. Come on. Vertel me niet dat je Harley Davidson gekke bent. Isn't she going on with Jesus? Isn't that the main thing? In English? Isn't she going on with Jesus? He's in love with Jesus. Isn't she going on with Jesus? Isn't that the best thing? Chuck. Well, he's a radical man for Jesus. Chuck. Well, Hij zegt, ze gaat dan met Jezus. Is dat niet het belangrijkste? you guys are in a lot of trouble. U heeft heel wat problemen veroorzaakt voor uzelf. You're in a big bunch of trouble. U bent in een hele groot probleem gestapt. I have 3 sons. Ik heb 3 zonen. I have no daughter. En ik heb geen dochter. And I come to you in the spirit of Nathan the prophet with David. En ik kom tot u in de geest van Nathan de profeet. In the story of the lamb. In het verhaal van het lammetje. If you don't know it, read it. Als u dat verhaal niet kent, lees het maar. But you're in trouble. Maar u zit in de problemen nu. Chuck is real. Chuck bestaat wel. And he is big. En hij is groot. And he has no parents. En hij heeft geen ouders. And he has no job. En hij heeft geen werk. But he always has plenty of money. Maar hij heeft altijd geld genoeg. And he doesn't preach in churches much. En hij spreekt ook niet veel in kerken. He's down talking with the drug addicts and the prostitutes. Hij is daar waar de drugsverslaafden en de prostituees zijn en daar praat hij met ze. Visiting the prisons. Hij is in de gevangenissen. But you see, Chuck is dangerous. He's dangerous. Maar Chuck is gevaarlijk. He did kill his first wife. Hij heeft zijn eerste vrouw gedood. He loved her for thousands of years. Hij heeft duizenden jaren van haar gehouden. And she still didn't want him. Dus ze wilden hem nog steeds niet hebben. She kept going after other men. Ze bleef maar achter andere mannen aanlopen. And he chopped her to pieces. En hij heeft haar in stukjes gehakt.
and drove her into every nation of the En world. hij heeft haar uitgestuurd naar ieder land van de wereld. And now he seeks a bride for his son. En nu zoekt hij een bruid voor zijn zoon. And he hopes that we'll treat him better than we treated the father. En wij hopen dat die bruid de zoon beter zal behandelen dan de vrouw de vader behandelde. I'm a pastor. Ik ben een voorganger. And as pastors, we really haven't been very honest with you. En als voorgangers zijn we niet erg eerlijk met u geweest. We told you all about the wonderful things about God. We hebben u alle geweldige dingen over God verteld. But we haven't told you about the jealousy and the fury of God. En we hebben u niks verteld over die jaloersheid en die woede die er is in God. We think, well, that's the Old Testament God. We zeggen dat is die God van het Oude Testament. But you haven't read the New Testament. Maar dan heeft u het Nieuwe Testament niet gelezen. He drove them out with a whip. Hij joeg ze met een zweep Paul de cursed tempel uit. a man to blindness until he repented. Paul cursed a man with blindness. Paulus vervloekte een man met blindheid totdat hij zich bekeerde. How many people in the Corinthian church died for taking communion unworthily? Hoeveel mensen stierven er in Korinthe omdat ze het avondmaal onwaardig vierden? And we think God's happy now. En we denken dat God nu blij is. But it says in Romans that he's storing up his wrath like behind a dam. Maar het staat in Romeinen dat hij zijn woede, zijn wraak bewaart. En dat hij het opslaat achter een dam. And the dam is going to break. En er komt de dag dat die dam zal breken. And he's going to pour out plagues on the earth for En dan zal 3.5 die years. plagen 3,5 jaar lang uitstorten over de aarde. He's not Santa Claus. Hij is niet Sinterklaas. He's not a dentist. Hij is geen tandarts. And he doesn't hate like Satan hates. En hij haat niet op de manier zoals Satan haat. There's a purity and a fire to his hate. Er is een reinheid, een puurheid en een vuur in zijn haat. And he hates as much as he loves. En hij haat net zo sterk als hij lief heeft. And he loves more than you can imagine. En hij heeft meer liefde dan je je kan voorstellen. Way more than you can imagine. Veel meer dan je kan voorstellen. David said, behold the goodness and the severity of our God. David zei, zie de goedheid en de ernst van onze Heer. It's repeated again in Hebrews. Het wordt herhaald in Hebreeën. There are over 300 curses in the Bible. Er staan meer dan 300 vloeken in de Bijbel. Not one was issued by Satan. En niet één van die vloeken werd door Satan uitgesproken. They were all issued by God Ze himself. zijn allemaal door God uitgesproken. Blessings or cursings. Zegen en vloek. The heathen are safe. De heidenen zijn veilig. What's not safe is the people that pretend to love him and don't. Wie niet veilig zijn, zijn de mensen die doen alsof ze hem lief hebben, maar hem niet lief hebben. The people that aren't safe are the ones that come to him for a little while and decide he's not worth it. De mensen die niet gered zijn, een tijdje bij hem komen en dan besluiten dat het toch niet de moeite waard is. The ones who say, I'm yours, Mensen die zeggen, ik ben van u. and then change their mind. En dan weer van gedachten veranderen. Jesus said it's better if you never heard. Jezus zegt, het is beter als je het nooit gehoord hebt. We think, well, the more we know, the better choice we can make. Wij denken, hoe meer we weten, hoe betere keuze we kunnen maken. It's not true. Maar dat is niet waar. The more you know, the more responsible you are. Hoe meer je weet, hoe meer verantwoordelijkheid je hebt. And I'm telling you about Chuck En als ik u vertel over Chuck, to give you a fair warning. daarmee heb ik u een waarschuwing gegeven. I'm going to tell you a lot of awesome things about the Lord this week. Monday, Ik ga Wednesday, and Friday. heel wat dingen vertellen op een aantal keren over de Heer deze week. Maandag, woensdag, vrijdag. And you're going to be tempted to fall in love with him. En u zal uitgedaagd worden. En u zal ook, het zal verleidelijk zijn om met hem, om verliefd op hem te worden. But I want you to be thinking, Maar ik wil wel dat u nadenkt. do I really want him or not? Wil ik hem nou echt of wil ik hem niet? And if you're not sure, En als u het niet zeker weet, you got to stay away. kan je beter wegblijven.
Because he doesn't like it Want hij houdt er niet van. when you date him a while and decide he's not worth it. Als je een tijdje met hem uitgaat en dan besluit dat hij het niet waard is. Because he thinks he is worth it. Want hij denkt dat hij het wel waard is. Now that may be a little hard to understand. En misschien is dat moeilijk te begrijpen. But it would have been better if you never heard. Maar het zou beter zijn als u het nooit gehoord had. So I don't care if only 10 people come Monday, Wednesday and Friday. Dus het maakt me niet uit, al zijn er maar 10 mensen. Maandag, woensdag, vrijdag. I don't. It's Edward? Where's Edward? Edward, waar ben je? Come share what the Lord spoke to you this morning. Kom vertellen wat de Heer vanmorgen tegen je gezegd heeft. De Heer spreekt nogal veel tegen mij de laatste tijd. En ik weet ook niet wat me overkomt. De laatste paar dagen is helemaal enorm hoe het gebeurt. Vanmorgen stond ik hier achter in de zaal. Was de Heer aan het aanbidden. Ik zeg, Heer, ik hou ontzettend veel van u. Ik wil gewoon helemaal dicht bij u zijn, in uw hart kruipen. En die intimiteit hebben. Die hechter is dan mensen ooit met elkaar zullen hebben. En we waren aan het aanbidden met elkaar tijdens die cd die gedraaid werd. En dan zei de Heer, ik zoek ware aanbidders. En ik ga hier rond. Ik heb gevraagd aan de Heer, van Heer, wilt u ons allemaal bezoeken vandaag? Wilt u ons allemaal aanraken, ons hart gaan raken? Heer, wilt u komen? En ja, hij ging rond. Hij kwam ook bij mij. En hij zegt, ik ben rondgegaan. Ik heb een ware aanbidders gezocht. Hier, zoals we hier nu met elkaar zitten, heeft hij ware aanbidders gezocht die echt van God houden en er helemaal voor gaan. Hij vraagt aan mij, hoeveel denk je dat ik er gevonden heb? Misschien voor jezelf goed om af te vragen hoeveel God op een gegeven moment, ja, kijk, een beetje schatting aan 550 mensen. Zoiets, zo'n stoel staat er. Hoeveel zou God er gevonden heeft? Hij zei tegen mij, ik heb er 5 gevonden. Ik zeg, Heer, niet meer? Vergist u zich niet? Ik heb alleen maar 5 mensen gevonden die mij waren aanbeden hebben. En jij hoort er niet bij. I have 6 years of theological training. Ik heb 6 jaar theologische training achter de rug. I had read the Bible maybe 20 times. Ik heb misschien een keer of 20 de Bijbel gelezen. Led several thousand people to Christ. Ik heb een aantal duizenden mensen tot Christus geleid. And still I didn't know the Lord very well. En toch kende ik de Heer niet echt goed. And I was home one day. It was raining, so I couldn't do my work. En ik was thuis op een dag. Het regende, dus ik kon mijn werk niet doen. And I was sitting on the couch. En ik zat op mijn bank. And my front door opened. En de voordeur van mijn huis ging open. And the Heavenly Father walked in. En de Hemelse Vader kwam naar binnen. And he stood right in front of me. En hij stond voor mij. And I knew I wasn't supposed to look at his face, so I looked at his feet. En ik wist dat ik niet naar zijn gezicht moest kijken, dus ik keek naar zijn voeten. And he asked me a question. En hij stelde mij een vraag. He said, "How much of me do you want?" Hoeveel van mij wil jij? And it was like 4 different conversations started inside of me. Het was alsof er 4 verschillende gesprekken binnenin mij begonnen. How much can I have? Hoeveel kan ik hebben? How much dare I ask for? Hoeveel durf ik te vragen? I'm only a man. Ik ben alleen maar een mens. I don't want to ask for too much. Ik kan niet om te veel vragen. He'll laugh at me. Want dan lacht hij me uit. Maybe I can just ask for 10%. Misschien kan ik om 10% vragen.
Yeah, well, okay, that feels safe. Ja, dat voelt wel veilig. And another voice inside said, no, ask for more. Een andere stem in me zei, nee, je moet meer vragen. And another voice said, oh no, don't ask